Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsvijf van Friesland. Joert, mijn optreden van Eddie Mulder, gitarist en had een nieuw album. Talent, Selma May, tegemoet met Peter van der Ploeg. We hebben dichter van Friesland, Sigrid King, maar hier te gast. En de singer-songwriter Anna Linde. Towards a lake. There's a lot of cherry trees and one more step to take before my feet touch the water that wakes me. It's so hard to choose. I think I'd rather stay. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud. There's no space for a crowd. In the valley of my dreams, there's no one else but me. I eat straight from the trees and no one blames me. When I say no just because I don't want to do everything that's done long before me. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud. There's no space for a crowd. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud. There's no space for a crowd. Undiscovered places, I keep them to myself. Only beauty and peace, only flowers and trees. Mooi, Lieds Veske, zo'n begin van Noorderwind. Leuk dat je erbij bent. Ik ga er lekker voor zitten. Straks praten we even met Anna Linde. Maar dat doen we eerst met de dichter van Friesland. En ik vind het ontzettend leuk dat ze hier te gast is. Ze zal straks 3 gedichten voordragen. Maar we praten eerst even Sigrid King maar. Want ja, de best nog net zo heel lang verlien uitroepen tot dichter van Friesland. Ja. Hoe viel dat? Ja, geweldig. Leuk. Heel leuk. Hoe is het graag? Ja. Ja, ik ga de eerste keer ik solliciteren. Dus ja, dat is echt wel wat van mij. Waarom eigenlijk? Wat wie voor jou de belangrijkste motivatie? Ik vind het mooi om op fysiek te dichten en op thema te dichten. En op de actualiteit is zelfs ik op thema. En dat jouwt ik een stak achter de door om meer te schreeuwen. Dus, en ik mag graag op het podium staan. Dus ik dacht, nou ja, zo'n functie past wel bij me.
Dat performance, ziet dat er voort al in? Of is dat een beetje groeit naarmate de gedichten er meer kan? Nou, ik merk dat ik het leuk vind om op een podium te staan. Dus dat het dan ik echt beter oerkomt. En dat zo'n gedicht ik wel uit de verve komt. En ik schreeuw daarom ik liefst podiumgedichten. Fries, Nederlands, Engels. Hast ooit oorzdien dan alleen het Fries? En ik wil in oren taal dichten? Ja, ik ha door de kaniers 14 weer. En ook ik nou net zo goed Fries schreeuwen. Toen had ik wel Nederlandse gedichten schreeuwen. Maar dat ging me gewoon volle minder goed aan. En wie ik oren type gedichten. Dus ja, Fries leidt me volle beter. Maar ik doe nou ook meertalige gedichten. En dat is ik wel heel leuk. Daar zit een lessenserie bij. En meertalige rimje had ik wel zijn charme. En toch hier is toen eigenlijk wel leraar Nederlands worden wel, hè? Ja. Ja, maar ik ben achteraf misschien wel blij dat ik het net in heb. Want dat ik zag wat die leraar al je voor werkdruk had. En wat je voor werk had als je leraar Nederlands binnen. Ja. Dan werk ik liever achter de schermen. En dan kan ik heel mooi materiaal voor de leraren meidje. Om het ze wat makkelijker te meidje. Wat leest zelf graag? Ik bedoel, bundels of best ook nog wel een literatuurliefhebber? Ik moet eerlijk bekennen dat ik net zo'n consument ben van Doe dus meer het aanbod, zeg maar. Ik lees wel wat mijn collega's meidje. En ik heb wel een aantal favorieten. En er binnen wel een aantal dingen die ik heel mooi vind. Maar ik ben net een hele grote lezer. Wat best al je van doel? Ik ga een aantal dingen die ik graag doen wil. Ik wil voor het basisonderwijs een heel soort doen. Voor leraren. En ik wil ik ik werk hier bij het lectoraat Meertaligheid en Geletterdheid. En dan wil ik een van de projecten ik presenteren. Komend maart. In maart hebben we altijd kletterdij. De dij dat de fontein omginnen. En wij hebben een filosofeersessie op basis van die fontein. En daar haal ik al gedichten bij schreeuwen. En daar maak je vestjes bij. Dus daar kom ik in maart nog graag een keer bij waarom. Om dat jaren te litten. En ja, dan gaan we op tour. De Alve Stedendel. En dan gaan we dan bij de bibliotheek litten we zien hoe zo'n filosofische dialoog werkt bij basisscholen. En hoe het ben dat oppakken. En dat doen ze heel goed. En het is mooi om te zien hoe het bij een volle meer kennen dan dat je denken. Tof, dat is de best. We gaan aan het trijgericht van de jaren. Dus blijf lekker zitten. Dan komen we bij die weer om. Ja. En we gaan van de dichter van Friesland naar het tweede versje van Anna Linde. He hides away the key. No pirate knows where to search. He rules the sea. He doesn't show mercy. With one word he can call for help and she will come. That monster will eat your boat and drown them all. With 10 years on the ocean and a crew that is dead, they were once great sailors till they met the Kraken, the Kraken of Davy Jones. Oh, I don't wanna be cruel, but they have seen better days without all the shells on their face, and their heads turned into different shapes. Poor souls sunk so deep away. I wish that I could say, sailors,
yet they have to stay, because there's no way to escape from the Kraken of Davy Jones. Mooi, lieds akoestisch verske uitvier terug Anna Linde. Anna, kom lekker even bij me zitten als worst hier op het podium. We moeten het aan even nog die gitaar gaan, want die had correct van diezelf kocht. Er zit een mooi verhaal achter, maar eerst maar even hoe het nummer was toen correct spelest. Davy Jones, waar heet dat eigenlijk? Ja, velen zullen hem kennen en sommigen misschien niet. Maar dat is een heel eng figuur uit de Pirates of the Caribbean films. En ja, dat is eigenlijk degene, de slechterik op zee die iedereen vreest. Ja. Zei dat iets over die onderwerp keuze van noemers? Het kan eigenlijk overal ook in, al maakt het een personage uit een film. Hè? Nou, het is meer, ik vind het gewoon heel erg leuk om verhalen te vertellen in mijn liedjes. En ik was zo onder de indruk van die film dat ik echt om 12 uur 's nachts dacht van ik ga er nu een liedje over schrijven. En binnen een half uur stond het ook op papier. Dus het was gewoon... ik was er echt gewoon van onder de indruk en ik wilde dat verhaal graag vertellen. Ja. Hoe lang maak je al muziek? Hoe lang ben je aan het spelen en aan het zingen? Ja, eigenlijk denk ik het zingen mijn hele leven al. En serieus denk ik sinds een jaar of 12. En het gitaarspelen sinds dat ik een jaar of 17 ben. Ja. En voor mij best wel heel erg kritisch op jezelf, of net? Nou, ik wil het wel graag heel goed doen natuurlijk. Ja, ik wil wel ergens komen, dus ik wil graag blijven leren telkens. Ja, omdat ik het gevoel heb pas de laatste tijd in een proces is dat ik dingen begint op te nemen en uit te brengen. Dat had relatief vrij lang door bij die. Klopt, ja, ik heb eerst heel lang covers gespeeld. Omdat ik natuurlijk bij de optredens wilde ik genoeg kunnen spelen voor mensen. En nou ja, zoveel eigen nummers had ik nog niet op dat moment. En ik heb afgelopen zomer mijn eerste single uitgebracht. Die heb ik als eerste gespeeld zo net, Undiscovered Places. En die staat op Spotify, iTunes, overal. En zometeen ga ik nog een nummer spelen en dat ga ik in januari uitbrengen. Hoe die stap zetten, want daar had je vrij lang mee wachten dus. Maar daar bedoel ik even mee, best vast heel kritisch op diezelf. De worst eerst goed genoeg wijs om een single uit te brengen, mag ik het zo simpel stellen? Nou ja, ik wilde graag een liedje schrijven dat goed genoeg was. Waar ik zelf tevreden mee kon zijn. En het ligt er natuurlijk ook wel een beetje aan welke mensen je tegenkomt. In mijn geval was het zo dat ik via bij een hele mooie studio terecht kon in Haarlem. En met een geweldige producer die mij hartstikke goed helpt met hele mooie muziek erbij te bedenken. Dus ja, daar heb ik heel veel geluk mee. En samen met hem maak ik nu hele mooie liedjes. Nou ja, en via de studio best toen deze prachtige gitaar kwam. Ik denk van een leek is het gewoon een akoestische gitaar. Maar voor een gitarist zoals die net, want deze woest heel graag graag. Hè? Deze wilde ik heel graag hebben. Ja, allereerst het prachtige geluid viel me heel erg op. Hij heeft een heel mooie timbre, maar toch wordt het niet dof. Dat heb je wel eens als die bassnaren zo mooi zijn. Daarnaast is het een niet hele grote gitaar, dus ik kan er heel makkelijk op spelen. En het bijzonderste is misschien wel, als ik het kan laten zien even, dat de achterkant is helemaal van mapleboot, esdoornhout. En er zijn maar een paar van gemaakt en deze gitaar is ook al een jaar of 20 oud. Maar ja, die vind je eigenlijk bijna niet. Dus ik moest er zo hem hebben. En heel gelukkig wilde Jaco hem aan me verkopen. En, de studiobasis dat, hè? Klopt, ja. Dus ik ben er heel blij mee. Had er heel zielig bij jongen of net? Hoe haast ze hem halen? Nou nee, het heeft wel een tijdje geduurd hoor. Want Jaco wilde hem eigenlijk niet kwijt. En daar had ik alle begrip voor natuurlijk. Maar uiteindelijk werd hij me gegund. Dus ik heb heel veel geluk ermee gehad. Oran december, de eerste single, de tweede, komt eraan. Die speelstek nog hier live bij horen. Anna Linde is helemaal los, wat dat onbelangrijk. En doe je er helemaal voor? Ik ga er helemaal voor, zeker. Ja. Nog even, een keer, de titel van het nummer was het waar een kerst? Oradour. Live in Noorderwien. The sun could choose, she wouldn't have shown that day. If the grass could change its green into gray, if the trees could stand up to the troops, if only you
chance against the horrors of that day. She was sewing her dress for another night, and he just went to buy some cigarettes. While just out of sight, soldiers were waiting for their sign. Oh, Radur, what have they done to you? They ruined everything. You didn't stand a chance against the horrors of that day. All the women at the church tried to keep their children safe, while the men outside were trapped in a bullet rain. If the sun could choose, she wouldn't have shown that day. Ja, mooi om zo'n jong talent hier in de studio spelen te zien. Anna Linde. En ik voorspel die, daar zullen we absoluut meer van jaren. En oorspronkelijk is ze gewoon weer uit. Zo simpel leidt het toch. Dan gaan we naar Sigrid Kingma, dichter van Friesland. We halen even praat, maar we willen ook wel een paar gedichten van haar jaren, Sigrid. Welke dicht dorst als eerste? Ik wil maar die van de bundel dwaan, de Reretriet. Het eerste gedicht van de bundel. Ken ik ook. De Reretriet. Waat ziek het naar eenheid, sjocht overal tredlezen verbindingen. Polstok, wat selfie-stok. Waat beweging in beeld vastlezen wil, teken het streken. En wit dat lienen wiskundige concepten binnen. Dat werkelijkheid haar neert voorschilderen lid. En dat het mooiste in de vraat, iris een hart in het krijdelaan, dan weer een goed skypeteer en mooi een zwart-wit foto is uit Memmes online album. Sa skarrelje wie in uw construeren eenheid om. Lezen u zelfs on het infuus. Het is een raar spultje voor een vreemd eeg. Maar we houden vast. Mijn klam. Mooi gedicht van Sigrid Kingma. Straks nog 12. Maar we gaan eerst naar een talent. En die is een beetje onder de hoedenaam. Toch Peter van der Ploeg. Ja, die kennen we van de kast onderhoorn. Zij hiet Selma mee. En dit is een eigen nummer. In de stilte van de nacht is een storm in mijn hart geluwd. In mijn dromen ben jij nog hier. In mijn gedachten verzwelg jij deze nacht. Voor altijd sluiten je armen om mijn ziel en verwarmen mijn hart. Mijn ogen, jouw ogen zoeken het licht als de sterren van mijn dromen die het duister overleven. En zal het licht voor ons weer schijnen. Sinds de dag dat ik jou zag, voel ik je stromen door mijn bloed.
neem je mee in mijn dromen. Sinds de dag dat ik jou zag, mijn ogen, jouw ogen zoeken het licht. Als de sterren van mijn dromen die het duister overleven. En zal het licht voor ons weer schijnen. Fluisterend in het donker. Fluisterend in het donker. Voor altijd sluiten je armen om mijn ziel en verwarmen mijn hart. Mijn ogen, jouw ogen zoeken het licht als de sterren van mijn dromen die het duister overleven. En zal het licht voor ons weer schijnen. Fluisterend in het donker. Ja, we hebben in Noorderwinsterstadion zo'n mooie traditie opgebouwd om jonge talenten hier in koers te gaan. Ze letterlijk een podium te gaan. En dat doen we Joert mij Selma mee. En die is een beetje onder hoedenaam, terug Peter van de ploeg. Peter, begin even met jou, want je bent een beetje de leraar, de meester. Hoe moet ik dat zien? Selma Zettel van Hassan bij mij op les. Famke van Zaan hier, ja. En dus die kwam met zijn famke binnen. En dan is het uniek natuurlijk dat we zo nog hier even te jaren zitten. Want nou zie je dat muziek is gewoon... Ja, dat is net leeftijd gebonden, want we hebben een heel groot leeftijdsverschil. Maar het is leuk dat we misschien beiden soms een muziekmeid zien in de les. En dat is natuurlijk zo kwam. Dat op een gegeven moment in 2018, toen hadden we met culturele hoofdstad, had ik mijn lessen, had ik met Dick Jongman. Dick Jongman had een heel stuk over Friesland geschreven, de geschiedenis van Friesland. En toen kwam we in een fest komen. Dat was culturele hoofdstad van mijn dromen. En toen zijn we van, wat soort een leuk idee werden. Ditzelfde vestje en dan in al je talen te doen. En wat dat betekende had, die landen net voor Friesland. Dus we hier een Zweedse en we hier een Franse, we hier een Duitse versie, wat net Selma. Ja, van alles. En daar had Selma toen een hele prut mij en meerdere van de les bij mij. En dan hebben we een optreden in Neushoorn, jongen, die helemaal uitverkocht. Hebben een geweldige jongen gehad. En dan waren ik al die, artiesten zoals Selma, die dienen mij. Ja, dat die gewoon Al je prachtig. leerlingen van Peter. Al die leerlingen van mij, dat is ja, wel dat heel is leuk. schitterend. Ja. Selma, begon het in zonde. We zijn intussen wat hier verder. Bij welk idee wist nog hoe het begonnen is? Bij welk idee? Ja, nou, ik zeg ooit een keer een band. En toen dacht ik, die gitarist die vind ik wel heel erg cool, hoe die zo speelt. Dus dacht ik, ik wil echt op gitaarles. En Peter, ik ben in de trainer Peter Rijk. Dus ik dacht, ideaal om daar even te oefenen. En zo heb ik dus inderdaad als iets famke bij Peter kwam. En toen ben ik een keer een Sinterklaasfestjes jong in, toen ik heel jong wie nog. En dat vond ik eigenlijk hartstikke leuk. Dus daar ben we er een beetje in troggie in. Nou ja, totdat we hier in 2021, haast 22, in de studio zitten. De maakste noemers mee, Peter. Ja, klopt. Schroef dan zelf of doe je dat met je beiden? Dat nummer wat we nou correct zongen, dat had Peter schreeuwen. En dat nummer wat we straks nog spelen in, daar heb ik de tekst van schreeuwen. En Peter de muziek. Dus dat doen we wel een beetje met je beiden. Is dat belangrijk? Net alleen als jongen, maar dat is echt zelf bepalen is het worst jongst. Ja, dan past de tekst wel echt bij die. Dus dan kies ik mooier jongen, denk ik nog. Dat is echt het gevoel dat we bij haast, bij de tekst. Dus ja, dat vind ik wel fijn. Eerst was ik weer een mooi liedjesvestje, redelijk rustig tempo. Had dat in voorkeur of is dat toeval? Nee, dat had mijn voorkeur wel inderdaad. Ik zong graag rustige nummers, best rustig naar luisteren kist. En ja, dat denk ik dat bij mijn stem het beste past. Dus ja, dat vind ik heel erg leuk. En dan luister ik zelf ook graag naar. Dus misschien dat ook wel helpt. Wat ben je ambities? Nou, we zijn bezig om al je nummers te scrollen. Al je voor jezelf, dus wat teksten scrollen. Dus waar weet dat we binnen kwart een keer zo'n cd'tje of zo uitbrengen. We doen het voor ons plezier. Dat is zo mooi. Ik heb er hier even binnen. Dat is gewoon prachtig. Ja. Vind ik wel heel leuk. Het zou wel mooi zijn, een album uit of zo. Ja, dat is wel heel leuk bij ze. Nou, we doen het rustig hoor. Dus, dat begint raar gewoon te komen. Ja, nog. we zijn al heel één. Ja.
Ja. Stiekem toch wel wat ambities dus. Ja, wel een beetje. Ja, het is wel leuk. Selma Mee, is dat een artiestennaam of ze hiest ik echt? Ja, ik heet wel Selma, maar Selma Mee vond ik wel leuk als artiestennaam. Dus, Onthoren we goed inderdaad. ja. Mooi. Welk nummer heb je hem nodig aan? In My Dreams. En daar ga ik dus de tekst van schreeuwen en Peter de muziek. Live in Noorderwien. Following the sun, breaking the waves. I can see your face, but never for real. We couldn't live any further apart. The sea connected us and separated us. Near and far, but always close to my heart. Pipes and drums in the land that we met. Distance is just a taste to see how far our love can travel. But in my dreams you are breaking the waves. In my dreams you are catching the sun. In my dreams you are controlling the storms. I am drowning in you. We both love the sea. Wish we could walk and talk together on the beach. What would happen if we really meet again? I wish you were here. Distance is just a taste to see how far our love can travel. But in my dreams you are breaking the waves. In my dreams you are catching the sun. In my dreams you are controlling the storms. I am drowning in you. But in my dreams you are breaking the waves. In my dreams you are catching the sun. In my dreams you are controlling the storms. I am drowning in you. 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 Ja, mooi om een talent als Selma Mee hier een podium te bieden. In dit geval ik nog maar een oude rot uit het vak. En dat zit mijn pro de respectje. Peter van de Ploeg van de Kast natuurlijk. Ik hoop dat ze nog eens weer rondkomen, want dat ontwikkelt zich fantastisch, maar ik zeggen. Wij geven naar de bank. Sigrid Kingma, maar haar tweede gedicht. Wat voor titel had het eigenlijk, Sigrid? Bootjes. Dat is een van mijn favoriete gedichten. Ken die gong? Bootjes. Heid leerde u's. Eerlijk en iepen als een grijfkiste. Oer libben en stjern. Hij had een skoft voor steenhouwerij couperuswerken. Vertelde er midjes bij de thee en bastonje of speculaaske. 100 goenen koer er vertjenje. Als er een plak van 2 deegravers naar ondergang. De familiekelder in. Dat de kisten als bootjes langs knibbels varen. Degelijk hout. Gewone grijfkisten. Rotsjal. Maar een paar wiek.
Ik voelde me grut en sterk dat hij het zulke kennis met mij deelde. Ruchte de reg, kin omheeg, zei ik stellig. Heid, als ik deer ben, meist me net begraven. Mooi gedicht van Sigrid Kingma, dichter van Friesland dus. Straks dat ze nog in. We gaan naar muziek weer. Hij is alleen solo. Hij treedt wel vaak op met bands, maar in dit geval gaat het om één album. Een fantastische gitarist is ik nog. Ik had door Eddie Mulder. Eddie Mulder, solo. Speelt de protten in bands, maar in dit geval gaat het wel degelijk om zijn eigen spelen. Eddie, mooi dat je best. Welkom in Noorderwien. Hoi, Willem. Ik had die biografie eens even lezen. Ik zei dat in de eerste bijdrage, de eerste plaat die het ooit is uitgebracht is in 1983 weer. Kun je je dat nog herinneren? En dan had je toen een bekertrein zeker. Ja, dat kan ik me zeker nog goed herinneren. Wie voor Wat mij, wie dat? wie heel spannend. Ik kwam in de groep Bekertrein terug via Feesound Studio in Lemmer. Want daar nam ze ik op dit moment. En toen ging ze gitarist nodig, toen ben ik daarbij raken. En natuurlijk, ik mij optreden met die band, bluesband. Ik bedoel, absoluut heel anders dan wat ik in Wurg al gedaan, maar een enorm leuke ervaring. We hebben een berg optreden nu al. Dus ja, dat weer 83 alweer. Nou ja, daarnaast had ze een product in Circus Custers leesde ik nog. Een aantal progrockbands, best heel fanatiek nog steeds mee. Ja. Maar om het brengt even naar die nieuwe album te maken, want daarvoor is die Jutek, Blind Hunter. Wanneer is die omslag een beetje west naar het solo spelen? Nog geleidelijk eigenlijk, want bij een aantal bands, Trion en Flamboyant, kreeg ik altijd wel de ruimte om akoestische stukken in te brengen. En dat worden er steeds meer, maar daar koek ik net altijd een kant mee op. Uiteindelijk kwam ik op een gegeven moment aan deze gitaar, en dat is ergens in 2015 zo'n beetje inmiddels west. En die gitaar die heeft me enorm geïnspireerd om meer te gaan schreeuwen. Ik hield die gitaar naar mijn crack en toen raak ik in gesprek met mijn labelmanager, zeg maar. En ik zei van, veel strik wat voor om iets solo van mij te brengen. Hè? Maar de gitaar, hij zei, dobbe.
Dus dat wie gelijk een enorme stimulans. En van daar is het eigenlijk alleen maar meer kwam. Er kwam een enorme hoop materiaal kwam er los voor die eerste cd. Al de eerste cd was natuurlijk een beetje onweinig, want dat is voor de eerste solo aan de gang. Maar daar ben ik wel in gegroeid. En terug de tijd, voor mijn gevoel, vrij gevarieerde cd's Mighty kent. En zeker deze nieuwe is in dat opzicht wel gevarieerder, omdat de hoofdcd Blind Hunter is eigenlijk gebaseerd meer op de bandsituaties, zeg maar. En daar heb ik nog wat meestal aan mij gewerkt. En de bonus cd die erbij zit, Fairplay, die is puur op de gitaar, op de verschillende akoestische gitaren die ik heb richten. Het nieuwe album, Blind Hunter, neemt het te leven. Had dus een hele bewuste keuze maken om er toch een soort van bandloot van te maken. Terwijl het een horen kan toch een soloplaat is. Ja, ik word dat meer de oerhaan, Jan, inderdaad. Het bandgebeuren, zeg maar. Nou wie dat in deze tijd natuurlijk helemaal niet makkelijk. Want er krijg je geen bands bij, want er dus alles is eigenlijk letterlijk via het internet tot stand kwam. De muziek, de basis wiedraaien wil en dat heb ik al hier versturen kennen. En meestal weet waar, hoe de hele verhaal eigenlijk. En dat kwam al bij mijn man in Eindhoven, Henk Stijl. En die had zorgen dat het eigenlijk al hier technisch al bij een komt. Maar de productie aan zich heb ik zelf verzorgd samen met hem. Er gaan nogal wat mensen mij helpen. Ja. Die zit van tevoren ik zei in de holle of in het extra spontaan zou gaan? Meeste mensen heb ik natuurlijk wel mij werkt. Maar er ben ik meestal bij die ik apart uitnodig heb. En dat kwam dan ik wel weer, dat is dan wel wat gunstiger van zo'n label. Want een aantal van deze mensen heb ik voor dat label wel opgenomen. Er zitten wat min of meer bekende mensen bij. En neem een Colin Bass die ik bij Camel een grote hoofdrol speelt. En die had ik via dat label Oscar, had die ik solo dingen uitgebracht. En die wie via dat label wel genegen om partijen toe te voegen. Blind Hunter. Ja. Waarom deze titel? Slaat eigenlijk op mijzelf, Blind Hunter. Want ik doe altijd maar een slag in de rond eigenlijk. Ik speel hier wat op de gitaar en dan komen er ideeën. En ik weet net waar dat heen gaan zal, maar de krijgt op een gegeven moment krijgt het een vorm. Dus ik jaag eigenlijk op ideeën, maar ik weet net wat ik precies doe. Uiteindelijk weet ik dat nu natuurlijk wel omdat ik dat aan repeteer wat ik verzin. En dat moet er gewoon in komen te zitten. Maar ik heb net een vooropgezet idee van nou ga ik eens even zo'n stuk maken. Nee, het zit in de lucht voor mijn gevoel en dat moet ik proberen te vangen. Blind Hunter, blinde jager. Zonder studioalbum alweer. Ja. Je bent aardig productief. Jawel. Ideeën ben ik in gebrek. Ik bedoel, ik heb hele ideeënbanken in mijn laptop zitten. Waar ik eigenlijk nog wel een hele tijd mee vooruit ken. Altijd de omstandigheden niet gunstig binnen. Wat was je verder nog met deze plaat? Want in het vieren verliezen ging je nog wel eens een promotourke. Maar ja, dat ken ik al net meer. Klinkt zo 4 voort, geen tussen. Maar de plaat uitbrengen via die Poolse label is dat. Hè? Ja. Waarom Polen trouwens? Nou, dat is eigenlijk min of meer door die bands komen waarop we in zitten. Dus dat is eigenlijk een heel verhaal. Het Northern Prog Festival dat wordt georganiseerd door Leap Day. Daarvoor wie Progfarm in Bakkeveen, georganiseerd door Flamborough Head. In al beide groepen heb ik een aandeel. En op een van die festivals wie op een gegeven moment dat label om contacten te lezen, ik om zelf cd's te verkopen. Want dat is een van de extra's die bij die festivals binnen. En haast altijd de meesten die cd's verkopen in dat genre. En wij op dat moment wij met Leap Day kreeg de demo uit. Hij sprong erop in, hij zei ik wil hem uitbrengen. En sinds die tijd zit Leap Day, maar inmiddels ik Flamborough Head en Trion en Noise Beaver. En van dat soort bands zit inmiddels in Polen bij het label. Omdat hij nog echte cd's uitbrengen wil en ik een distributienetwerk in de wereld eigenlijk had. Is dat interessant voor hem, maar ik voor u. En het nieuwe album, Blind Hunter dus, is nou uit. Ik zit er maar even bij. Een dubbelplaat dus. Soms is een LP, maar het is gewoon een cd. En hier is meer een bandplaat. En de hoor ik is dus Eddie helemaal solo jaren. Zet die Hewitt echt bij u in de studio zit. Ik krijg straks weer een nummer van die Eddie. Maar eerst nog even, als mensen die plaat houden, waar moet ze wijzen op internet? Natuurlijk kan ze via het label googlen en allerhande internetbedrijven hebben ik wat te koop. Hij is haast niet wel weer online te koop en te beluisteren. Maar als ze hem echt hebben willen, inclusief de mispersing die erbij zit, dan heeft de 3 cd's voor de prijs van 2. En dat is, kost €20 plus shipping, zeg maar. En dat kan je bestellen bij eddiemulder.nl.
Dus www.eddymulder.nl. En welk nummer is Noordewaan? Señorita op een klassieke gitaar. Live in Noordewijn. Ja, wat een geweldige instrumentalist, gitarist, maar krijg bij ze Eddie Mulder. En dit is natuurlijk al is solo, maar erin bij ze dat op die cd's natuurlijk een volslijm bandloot te jaren is. Straks nog een nummer van Eddie. Maar we gaan naar Sigrid Kingma, dichter van Friesland, van haar laatste gedicht. Sigrid, wat is hier de titel van? Trui. Hoe komt een uit de klaai woeksen volk vooruit, oors als baggerend? Mien skip smak het smarger, maar wie wienen net immer einzelgangers, tjoegen de twares verhoezen, verenigstrui, achter in de kast. Een oude wien blaast zelfs de broek op haren. Nimmen die de riem strak loekt, streamen van bemoeizucht, waskes er net aan. En, met een zwembandjes, leren die geen kwalslag. Het is de wraadverskijnende zelfstandige die thuis nachts wacht houdt. In een trui van een derde club, zo'n wissa, de crisis uitstappen willen. Hier ben ik weg. Dat de vertrouwde warmte nog past, scheelt rom een graad on gas. Maar, wie willen wat nice? Een frisse wien en verwarme terras. De trui komt weerom in de kast. Sigrid Kingma, Joert de gast dus in Noorderwien met 3 prachtige gedichten. Sigrid, op mensen in het jaar die wil iets meer van die jaren als dichter van Friesland, maar echt in orenwerk, waar moet ze dan wezen? Dan kunnen ze naar de officiële site www.dichtervanfriesland.nl. En ik heb een persoonlijke blog, maar dat is de officiële website. En ze wil praten als die maart weerom komt, met die prachtige projecten die maar even doel binnen u te vieren. Ja, graag. Hartstikke mooi. Ja. Dank u wel. En mijn Sigrid Kingma neem ik alvast afscheid van jou thuis. Bedankt alvast van het zien en het harken dit wie Noorderwien. En we gaan nog een nummer van Eddie Mulder te gaan. En dan wens ik hem verder nog een hele noffelijke jonne. En ook na je week. Dag.